все царское, вот понятно, Баку, уже советский. Сейчас тоже за Баку написано. The Pigeon Army of Baku. Man, tot zien hoeveel duiven. Pigeon Army. Het zit hier vol van de duiven. Nou, ik noem dat dus de Pigeon Army of Baku. Hè. Passie. Niet dat het toch altijd zo terugsteunt is. Zie dit gaat zo. Azerbaijan flag. Museum in Baku. Modern wit gebouw. Auto's. Ik vind dat het nog redelijk wat leeg is, want het kan toch het een en het ander binnen. Ruimte genoeg.
Azerbaijan. Buiten Baku, buiten de stad. Ganz ander uitzicht, andere huizen, platteland. We zijn het platteland van Azerbaijan staan we zelfs nog meer aan dan die drukke steden. Of dan die drukke stad Baku. Burns, burns, burns. The ring of fire. The wall of fire, actually. Feel the heat. Dat brandt hier voor 5000 jaar aan een stuk. Dat is wat anders of daar vaza.
night. De flame towers met lichtprojectie erop, met vlaggenzwaaiers met de Azerische vlag. Nu is het veranderd in water. Ja, of gas misschien. Misschien is het gas. En hier de vlag van Azerbaijan wapperend over Baku. Flame towers.